Andere feestvarkens zijn die van Harmonie Sint-Michael Heugem. Ik leg het straks uit. De vereniging die speelde het werk Three Evocations van componist Hans Aerts. Hij komt uit het Belgische Turnhout, over de grens bij Eindhoven. En in die stad hebben ze 3 harmonieën. Three Evocations, hoe kan het ook anders, een 3-delig werk waarin bepaalde thema's met elkaar in verbinding staan. De 3 delen zijn heel divers van stijl. En ja, een orkest kan dus allerlei aspecten etaleren. Nou, we gaan eens horen of Harmonie Sint-Michael Heugem onder leiding van dirigente Inge Alberti dat lukt om het waar te maken.
Waarom moet Inge Alberti met Heugem op concours? Nou, of moet Heugem met Inge Alberti op concours? Nee. Waarom moet Inge Alberti met Heugem op concours? Ja goed, we zijn 3 jaar geleden de vorige keer op concours geweest. Toen is het orkest Zus Senor niet geweest van tevoren. En die hebben toen zelf een beleidsplan opgesteld. Dat ze toch Gerwel zelf wouden om, toch om de paar jaar weer het niveau te kunnen meten. En we zijn toen in de 4e divisie gegaan en dus toen ook meteen eigenlijk met het bestuur en de muzikanten zelf over afgesproken dat we niet elke keer weer die 5 jaar gaan afwachten om nog een keer te gaan. Want jullie zijn eager, jullie willen, jullie vinden de concours belangrijk. Wat is dat? Wat heeft dat? Ik denk dat ze met een concours, dat heeft absoluut niks van een vrijblijvend karakter. Dan moest ze gewoon echt in vorm zijn. Dan moest een jaar lang aan het niveau gewerkt hebben en ja, dat. Als ze gewoon merkt wat dat de laatste paar maanden wat het uit het orkest heeft gehaald, dan is dat, ik vind dat heel belangrijk. Wat moet jij eruit halen? Wat is voor een dirigent zoals Inge Alberti belangrijk? Het begint natuurlijk gewoon met basisaspecten. Dat is een stuk gewoon in de grondvaardigheid. Maar gewoon alles wat met musicaliteit te maken heeft, fraseringen, gewoon echt alles wat niet in de partituur zelf staat. En hebben ze dat gedaan? Hebben ze dat gedaan? Jawel. Heeft Heugem dat bereikt vandaag? Ja, dat hebben ze zeker gedaan. Was Inge Alberti ook op haar best? Jawel, vind ik wel lastig om te zeggen, maar ik word gewoon een verm, dus ja, het zal. Wat is het gevoel dan? Laat het zo, wat spookt er nou door je hoofd? Op dit moment eigenlijk gewoon niet zo heel veel. Ik ben gewoon heel erg blij en ik heb douche. We willen wel heel graag promoveren, dat zou ik er heel eerlijk bij zeggen. Ja goed, maar kijk, die 84 punten vind ik zelf op zich wel, zeker omdat het een 4e divisie is natuurlijk. En ik denk dat dat op zich wel, nu ga ik natuurlijk hele gevaarlijke uitspraken doen, maar ik denk dat dat wel haalbaar moet zijn. Ja, is er een promotie? Ja. Nou, ik hoop het echt heel erg. En het gaat niet erom dat we nu dadelijk met z'n allen met een heel goed gevoel van de bühne zijn gekomen en dat we ons lekker gaat gaan drinken en dat we dat gevoel nog even voortzetten tot in de diepe uurtjes. Inge Alberti had het goed ingeschat. Heugem kreeg 87,42 punten. Een eerste prijs en dat is Kelpen-Oorlog promotie. Dus daar is in Maastricht-Zuid op geproost. Van Heugem naar Post.